Maar ik zal mijn best doen bij de genade van de Heer. To stay on point and on time. En om op het punt te blijven en ook op de tijd te letten. So that you will not fall asleep. Zodat u niet in slaap zou vallen. It's my privilege to be here, my wife and I. Het is een privilege om hier te zijn voor mij en mijn vrouw. We have been attending these meetings for the past 2 years or so. We zijn de laatste 2 jaar ongeveer dat we bij deze bijeenkomsten aanwezig zijn. And I'm very grateful to Sebastian and Naomi for their invitation. Ik ben blij dat broeder Sebastian mij die uitnodiging heeft gegeven om hier te zijn. And I trust that our being here for this season will be a blessing. En ik vertrouw erop dat om hier te zijn voor deze periode het een zegen zal mogen zijn. I believe, based upon what we have been discussing, or what has been discussed so far, ik geloof eigenlijk dat wat tot nu toe wij aan het discussiëren waren, of zover is gediscussieerd. What I will be speaking to you about Waar ik met u over gaat hebben, will be substantive. Dat daar ook een substantiële bijdrage zal geven. And will put into perspective en het zal ook in zijn perspectief gezegd worden. The things that we have been hearing concerning the end time. Al de dingen dat wij constant hebben gehoord die te maken hebben met de eindtijd. I have chosen as my topic. Ik heb als thema gekozen. One word. 1 woord. A word that I find is not clearly understood in the realm of Christianity. 1 woord dat wat ik vind niet goed begrepen is in de realm van de christendom. As a matter of fact, I myself did not fully understand it. Om het zelfs te zeggen, ik zelf heb het niet goed begrepen. In years gone by. Jaren terug. But the Lord has put it upon my heart. Maar de Heer heeft het op mijn hart gezet. And so I'm going to spend the rest of this time here with you discussing this one word. Dan zal ik de rest van de tijd hier doorbrengen om deze 1 woord met u te bespreken. And by now you may be wondering what word is that. En waarschijnlijk bent u nu al nieuwsgierig naar welke woord dat is. The word is regeneration. En het woord is regeneratie. Some of you are looking like you've never heard it before. Sommigen van u kijken alsof je het nooit tevoren hebt gehoord. But I hope that by the time I'm through, maar ik hoop dat tegen het einde, wanneer ik klaar ben, it will be very clear in your mind. Dat het heel duidelijk zal zijn in uw gedachten. I think we need to pray again. Ik denk dat we opnieuw moeten bidden. Please kneel with me. Alsjeblieft, kniel samen met mij. Dear Heavenly Father, geliefde Vader, Jesus promised Jezus heeft beloofd that he would ask of you the Holy Spirit. Dat degene die van u de Heilige Geest vraagt, so that he who is a divine teacher, zodat hij die de heilige leraar is, will come and guide us into all truth. Zal komen en ons geleiden in de waarheid. Lord, I cannot do much for your people. Heer, ik kan niet veel voor uw mensen doen. So I depend totally upon the Holy Spirit. Dus ik rust helemaal op de Heilige Geest. And I'm asking that he would take charge of me, cleanse me, make me worthy. En ik vraag dat hij mij zal innemen en mij zal begeleiden. To stand in your presence. Om in uw aanwezigheid te staan. On behalf of your people. Ten behoeve van uw volk. And also on your behalf. En ook ten behoeve van uzelf. And I tell you thanks. En ik zeg het tegen uw heilige. Bless myself and the interpreter. Zegen mijzelf en degene die vertaalt. Use us for your glory only. Gebruik ons alleen voor uw glorie. We pray this in Jesus' name. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Amen. I want to thank Elder I'm trying to get his name, but Romeo.
Romeo, like Thank Romeo you and so Juliet. much for consenting to interpret. Dank u, broeder Romeo, dat hij toegegeven heeft om te vertalen. Now, in the whole plan of salvation, De hele plan van redding Jesus designed a process of operation heeft Jezus een manier van opereren bedacht. that is really understood by most Christians. Dat heel goed begrepen wordt door de meeste christenen. The plan of salvation, the plan of redemption De plan van or salvation van redding, ja, has what I consider to be different stages. heeft wat ik zeg dat het verschillende stadiums heeft. Of spiritual growth, Van spirituele groei. which begins with a foundation principle. Dat begint met een principale fundering. I'd like you to follow me. Ik hoop dat u mij kan volgen. It is quite obvious Het is heel duidelijk that without a correct understanding dat zonder een correct begrip hiervan, of the initial stages van de beginstadia, of the redemptive process van de proces van redding, and how a person must relate himself or herself to them, hoe een persoon zich daaraan mag relateren, can lead to unfortunate consequential results. dat daar onnodige consequenties kan leiden. The divine principle of regeneration, De heilige reddingsproces or van regeneratie, or the experience of regeneration, of de ervaring van regeneratie, is the initial step dat is de eerste beginselstap in the involvement of living the sanctified life. in het leven van een heilige leven. Regeneration, therefore, Regeneratie daarvoor is a foundational principle is een fundamentale principe in the plan of salvation. in de plan van redding. So let's try to define this word regeneration. Laten we deze woord regeneratie proberen te definiëren. In the strictest sense of the word regeneration, Restrictief gezegd, de woord regeneratie is that act of God is dat de handelingen van God by which the principle of the new life voor de principe van het nieuwe leven is implanted in man. wordt in de mens geïmplementeerd. And the governing disposition of the soul is made holy. En daardoor wordt door de leiding de ziel heilig gemaakt. Now, another word Een andere woorden for regeneration voor regeneratie is a word we hear quite often. is een woord dat wij vaak horen. It is called rebirth, Het wordt vaak genoemd hergeboorte of wedergeboorte. related to the biblical phrase, Gerelateerd aan de Bijbelse frase, what Jesus said to Nicodemus, wat Jezus tegen Nicodemus zei. born again. Opnieuw geboren worden. Our rebirth Onze opnieuw geboorte is distinguished from our first birth. is anders van onze eerste geboorte. And when I say our first birth, En wanneer ik zeg over onze eerste geboorte, I'm talking about when we were conceived by our mama. dan heb ik het over wanneer onze moeder ons in de wereld gebracht heeft. But this rebirth Maar deze hergeboorte, wedergeboorte, is completely different. is heel anders. And Heel this, anders. and this is what we want to talk about. En over deze willen we praten. The new birth De nieuwe geboorte, de wedergeboorte, a spiritual, is geestelijk, holy, heilig and heavenly birth en een hemelse geboorte. that results in our being made alive spiritually. En dat resulteert dat wij levend gemaakt worden op een geestelijke manier. Man in his natural state. De mens in zijn natuurlijke staat, I think I need to say that again. ik denk dat ik het opnieuw moet zeggen. Man in his natural state De mens in zijn natuurlijke staat is, according to Paul,
is naar wat Paulus zegt, dead in trespasses and sin, is dood in overtredingen en zonde. until he is made alive Tot hij levend gemaakt wordt. or regenerated Of geregenereerd wordt by Christ door Christus. through the power of the Holy Spirit. Naar de macht van de Heilige Geest. And sometimes we see people behave a certain way. En soms zien we dat mensen zich op een bepaalde manier gedragen. Even in the church we see people act ugly. Zelfs in de kerk zien we dat mensen soms heel lelijk zich gedragen. They act ungodly. Ze doen het op een ongoddelijke manier. And we say, why? En wij vragen onszelf waarom. But that person is a Christian. Die persoon is toch een christen? Why would that person behave that way? Waarom zou hij zich zo zelf gedragen? You see, this is the problem. Nou, dit is het probleem. The person Die is persoon baptized, is gedoopt, but not regenerated. maar niet geregenereerd. And so that's what we want to dig into today. Zo, dat is waar we in gaan duiken vandaag. At least to start today. Tenminste, een start gaan we vandaag maken. So please follow me closely. Dus volg mij van dichtbij. According to Paul, as he looks at it, this experience Naar hoe Paulus naar deze ervaring kijkt, gaan we kijken. happens to a person Dat gebeurt met een mens when he or she places his or her faith in Christ. wanneer hij of zij zijn of haar geloof in Jezus zet. And that's according to Paul in Ephesians 2 and verse 1. En dat is naar wat Paulus zegt in Efesiërs 2 vers 1. Now the dictionary states, Nu, de woordenboek zegt, to regenerate means om het regenereren betekent to cause complete moral or spiritual reformation. dat het complete morele of spirituele Reformation. reformatie wordt. Now that's pretty serious. Dat is heel ernstig. Moral or spiritual Moreel of geestelijk reformation. reformatie. To produce or form anew. Door te produceren of opnieuw te maken. It means recreate. Het betekent dus herscheppen. Reproduce, having new life restored. Het herscheppen van een nieuwe leven die hersteld wordt. The imparting of spiritual life by divine grace. Het geven van geestelijk leven door heilige genade. So let's move on and get a little deeper. Nou, laten we dan doorgaan en dieper duiken. To provide a biblical understanding of the meaning of regeneration, Om een bijbelse begrip te geven van regeneratie, let's go to a well-known text in the Bible. laten we naar een heel bekende tekst gaan in de Bijbel. Take your Bibles and go to Titus chapter 3 Neem uw Bijbel en ga naar Titus, hoofdstuk 3 and verse 5. en vers 5. Titus 3 verse 5. Titus, hoofdstuk 3, vers 5. I'll give you some time to find it. Ik geef u wat tijd om het te vinden. Have mercy. Remember that Titus is in the New Testament. En herinner dat Titus in het Nieuwe Testament is. Titus chapter 3 Titus, hoofdstuk 3 and verse 5. en dan vers 5. Paul Paul dan, states, die zegt, not by works of righteousness which we have done, niet door werken van gerechtigheid dat wij hebben gedaan, but according to his mercy, maar naar zijn genade he saved us. heeft hij ons gered. Let's see how he saved us. Laten we kijken naar hoe hij ons heeft gered. By the washing of regeneration Door het houden aan regeneratie. and the renewing of the Holy Ghost. En het hernieuwen van de Heilige Geest. Here in this verse, the Apostle Paul Hier dan in deze vers zegt de apostel Paulus, outlines to the young pastor Titus en het aanwijzend naar de jonge Titus, one of the most important and fundamental doctrine of the Holy Scriptures. een van de belangrijke doctrines van de Heilige Geschriften. Paul instructs Titus to teach this monumental doctrine of justification by faith. Paul die geeft instructie aan Titus om deze lering van gerechtigheid door geloof
te leren aan anderen. in Jesus Christ to the Christians. En in Jezus Christus aan de christenen. Buried within this eternal truth is the teaching of regeneration. Bewaard of helemaal verborgen in deze waarheid is er een leer van wedergeboorte. Or the experience of spiritual rebirth. Of de ervaring van geestelijke wedergeboorte. What does this entail? Wat houdt dit eigenlijk in? Let's see if we can get an understanding. Laten we kijken of we het kunnen begrijpen. Because human beings are wretched and lost. Omdat de mensheid kwaadaardig is en verloren. If left to themselves. Als ze op zichzelf gelaten zouden worden. And because Jewish rites and ceremonies, ceremonial washings. En gestoeld is op ceremonische wassen. Could not change man's sinful nature. Zou het de menselijke zondige natuur niet kunnen veranderen. Man's only alternative is to accept God's solution. De mens zijn enigste redding is om Gods hulp aan te aanvaarden. To the problem of sin. Aan het probleem van zonde. Which demands a complete reformation of life. Wat eist dat er een complete reformatie van het leven moet gebeuren. And Paul highlights that in verse 14 of Titus 2. En dat is wat Paulus in Titus 2 vers 14 oplicht. God purposes not only to forgive men. God is niet alleen maar gestoeld om de mens te vergeven. I want to say that again. Ik wil het nog een keer zetten. Because I don't want you to miss this point. Want ik wil niet dat u deze punt zal missen. God purposes not only to forgive men. God, zijn doel is niet alleen om de mens te vergeven. But to restore them to a sinless life. Maar om hen te herstellen naar een zondeloze leven. This is what Elder Davis has been talking about. Dat was ouderling Davis over was aan het spreken. God's purpose is that we live sinless lives. Gods doel is dat wij een zondeloze leven leiden. But it is necessary, brothers and sisters. Maar het is nodig, broeders en zusters. Please follow me. It is necessary that we understand what this thing entails. Alsjeblieft volg mij. Het is belangrijk dat wij begrijpen wat dit inhoudt. This process of transforming sinful men and women. Dit proces van het veranderen van zondevolle mensen, man en vrouw, into Christ-like representatives of God's way. In Christus vertegenwoordigen mensen op Jezus' manier. God's way of life is known elsewhere in scriptures as sanctification. Wordt dat in Gods woord aangegeven als heiligheid. And Romans 6 verse 19 brings that out. En Romeinen 6 vers 13 brengt dat naar boven. Sanctification is an integral part. Heiligheid is een intrinsieke deel of the Savior's program to eradicate sin. Van de redder zijn programma om zonde weg te vagen. So catch this now very importantly. En let nu heel goed op wat wordt gezegd. Here, the washing of regeneration. Hier bedoelt men het wassen van regeneratie. Is the initial step. Is de initiële stap. The washing of regeneration. Het bad van de wedergeboorte is the initial step. Is de eerste stap. That begins the glorious program of sanctification. Dat de glorieuze programma van heiliging start. What is the preacher saying? Wat is de spreker aan het zeggen? What is the Lord saying? Wat zegt de Heer? That a person dat de mens cannot be sanctified. Kan niet geheiligd worden. Unless they have been first regenerated. Voordat ze opnieuw wedergeboren zijn. So that's the problem. So dat is dus het probleem. We are having in Christianity. Dat we in de christendom hebben. People talk about sanctification. De mensen praten over heiliging. But they have not started the first step in being sanctified. Maar ze hebben niet eens de eerste stap genomen om geheiligd te worden. Because as I said, in order to be sanctified. Want zoals ik heb gezegd, om geheiligd te worden. I must first
be regenerated. moet ik eerst wedergeboren worden. Now the Greek word Nu, de Griekse woord for regeneration voor regeneratie is found only in Matthew chapter 19 verse 28 wordt alleen in Matthäus hoofdstuk 18 vers 29 gevonden. and Titus chapter 3 verse 5. En Titus hoofdstuk 3 vers 5. That's the only places they are found in the Bible and in the New Testament especially. En is de enige plek waar ze gevonden worden in de Bijbel en in het Nieuwe Testament, om specifiek te zijn. It is only in Titus chapter 3 verse 5. Het is alleen in Titus hoofdstuk 3 vers 5. Does it refer to the beginning of the new life in the individual Christian? Dat aangegeven wordt over het beginnen van een nieuw leven in een wedergeboren christen. So let me ask you a question. Nu, laat me u een vraag stellen. What does the word washing mean? Wat betekent het woord bad? Een bad nemen. Because that's what we're talking about. Dat is waar we het over hebben. A washing has to take place. Er moet een bad genomen worden. So we want to understand what that entails. Dan willen we natuurlijk weten wat dat inhoudt. The Greek meaning is De Griekse betekenis a bath, betekent een bad. such as baptism. Zoals een doop. It has to do with to bathe the whole person. Het heeft te maken met het baden van de hele persoon. It has to do with a spiritual washing. Het heeft te maken met een spirituele bad. And catch this now. En begrijp dit goed. Which cleanses man of the evil tendencies outlined in verse 3 of Titus chapter 3. Dat de mens reinigt van wat daar staat in Titus hoofdstuk 3. So we begin to understand Dus we beginnen een beetje te begrijpen what are the claims of God in this salvation process. wat de claims zijn van God in deze reddingsproces. So at the very beginning, Dus vanaf het begin God decides and wants to dat God dan beslist en wil dat cleanse me, om mij te reinigen, wash me, mij te wassen, purify me mij te reinigen of dankjewel, my filthiness, van mijn viezigheid. of the evil things that I used to do in a sinful life. Van al die slechte dingen dat ik deed in mijn zonderloze leven. So that when I come, Zondervolle leven, sorry. so that when I come into his family, Zo wanneer ik dan in zijn familie kom, things I used to do, de dingen dat ik deed voorheen, I do them no more. ik ze niet meer doen. And if we find En als wij zouden vinden that we are doing the same things dat wij nog steeds dezelfde dingen doen, that we used to do in a sinful life while we say we are Christians, dat wij deden in onze zondevolle leven en we zijn christenen geworden, then we need to answer the question, dan moeten wij de vraag beantwoorden, have I been regenerated? ben ik wedergeboren? Maybe not. Misschien niet. Are you with me so far? Bent u nog steeds hier met mij? Is everybody all right? Is iedereen oké? Or let's move on. Nou, oké, laten we dan doorgaan. It has to do with a spiritual washing, I said. Ik heb gezegd, het heeft iets te maken met een spirituele bad nemen. Titus chapter 3 verse 3 says, Titus hoofdstuk 3 zegt, for we ourselves want wij zelf also were sometimes foolish, waren ook ooit heel dom, disobedient, ongehoorzaam, deceived, misleid. serving divers lusts and pleasures, En dat wij op verschillende lusten en plezieren waren aan het dienen. living in malice Levend in slechtheid, and envy, in afgunst, hateful, in hatelijkheid. hating one another. Mekaar of elkander hatend. I could spend the rest of the evening on this. Ik kan de rest van de avond hierover blijven praten. So let's see if we can break it down a little. Zo, laten we het een beetje kleiner maken. Here Paul is saying Hier is Paulus dus aan het zeggen that look, van kijk, because he was talking to Christians, hij was met christenen aan het praten. church folks like you and I. Een kerkvolk net als u en And ik. he says, En hij zegt, before you were regenerated, voordat u wedergeboren was, zegt hij, you were foolish, u was dom. disobedient, U was ongehoorzaam,
deceived, Hij werd misleid. serving divers lust and pleasure. Verslaafd aan allerlei begeertes en hartstochten. Love to go to the movie. Hield ervan om naar de bioscoop te gaan. Gambling. Gokken. Going to the pub. Naar de cafés gaan. Having a good time drinking liquor with your friends. Een goede tijd hebben met het drinken met jouw vrienden. This is the sinful life. Dat is de zondevolle leven. That you were a part of, I was a part of before we were washed. Dat u deel van was, een deel van was voordat wij werden gereinigd. He said, living in malice. Hij zegt, levend in slechtheid. Someone have done us something, we don't talk with them. Sommigen hebben ons iets gedaan en wij praten niet met hen. We resent them. We hebben een vijandschap tegenover hen. That's before we were washed. Dat is voordat wij een bad hadden genomen. Then Paul says envy. En Paul zegt afgunst. That's before we were washed. Dat is voordat we envy. hadden we afgunst voordat wij bekeerd waren. And Paul says hateful. En Paul zegt ook nog hatelijk. A person who is washed. Iemand die gereinigd is. A person who is regenerated. Iemand die wedergeboren is. Will not be hateful. Zal niet haatvol zijn. Because the new life. Omdat het nieuwe leven of Christ van Christus is in him or her. Is in hem of haar. The hateful nature. De hatelijke natuur. Is a part of the old life. Is deel van het oude leven. It is the life before I was washed. Het is het leven voordat ik wedergeboren was. Hating one another. Haten van elkaar. That's not a part of the regenerated person. Is geen deel van een wedergeboren christen. And yet it is so sad. Maar toch wordt het zo gezegd. That in our churches today. Dat in onze kerken vandaag de dag. There are so many people who hate one another. Zijn er zoveel mensen die elkaar haat. And at the same time. En tezelfde tijd. We sing. We zingen samen. We are marching to Zion. Dat wij zingen dat wij naar Zion zijn aan het marcheren. We have it all wrong. We hebben het allemaal verkeerd. But let me hasten on for time's sake. Maar laat me snel doorgaan voor de sake van de tijd. Some believe. Sommigen geloven. That Paul here. Dat Paulus hier is aan het zeggen. Refers to baptism. Het over dopen heeft. Now you gotta follow me. Nee, je moet mij volgen. Because if I lose you here, you're going to lose everything. Want als ik u hier kwijtraak, dan begrijpt u helemaal niks meer. Some people or some Christians or what believe that Paul here referred to baptism. Sommige christenen of sommige mensen geloven dat Paulus hier het over doop heeft. De doop heeft. However, maar baptism is not a means of regeneration. Maar de doop is niet een weg voor regeneratie, voor wedergeboorte. Nor is it a basis for man's salvation. En ook is het niet een basis voor de mensen redding. So what is that man talking about? Maar waar heeft deze man over? Although baptism is required of all converts. Ondanks dat de doop geëist wordt voor elkeen die zich bekeert. Because Matthew tells us that. Omdat Matthäus dat ook tegen ons zegt. It only symbolizes the inward washing. Het symboliseert alleen het innerlijke reiniging. Are you with me so far? Kan je het toch volgen? Or regeneration. Of regeneratie of wedergeboorte. Already. Al dan. Accomplished by God. Volbracht door God. It does not purify sinners. Het reinigt een christen niet. Een zondaar niet. Sincerely engaged in. Die eerlijk toegewijd is in. It is a public weakness. Het is een publieke zwakheid. To what God has already done. Om het te zien alsof het al gebeurd is. In cleansing the sinner. In het reinigen van de zondaar. From his evil tendencies. Van zijn
zondige neigingen. Dankjewel. Dat woord zocht ik. So walk with me. Walk with me. Zo, blijf met mij samenlopen. The washing of regeneration Het wassen van de wedergeboorte refers to the beginning of the spiritual process. Wijst naar het beginsel van het geestelijke proces In the soul. in de ziel. As it is the spirit who regenerates the soul. Als dat het de geest is dat de ziel regenereert. That's why Jesus said to Nicodemus, Daarom zei Jezus tegen Nicodemus. the spirit listed where and so forth, but you don't know how it happens. Dat de geest zo voort beweegt, maar jij weet niet hoe dat gebeurt. Because the new birth experience Omdat de wedergeboorte ervaring is a spiritual experience. is een geestelijke ervaring. The mistake that church people are making today De fout dat christelijke mensen vandaag de dag maken, is to focus on the physical act. is door te focussen op het fysieke gebeurde. So as long as I am put under the water and come up again, Zolang ik onder de water gedompeld word en weer omhoog word gehijst. everybody, I'm a Christian. Iedereen, ik ben een christen geworden. But that's not what makes you a Christian. Maar dat is niet wat jou een christen maakt. The baptismal act De doopvormsel is the symbolic statement is een symbolische statement dat wordt gemaakt. that the regenerative power of God Dat de wedergeboorte macht van God has been working in your life and mine. is aan het werk geweest in uw leven en mijn leven. So because I have been regenerated by the Holy Spirit, En omdat ik door de Heilige Geest ben wedergeboren, I volunteer to be baptized. volunteer ik dan om gedoopt te worden. To let everyone know Om iedereen te laten weten that I have been regenerated. dat ik wedergeboren ben. My life has been washed. Mijn leven is gereinigd. My life has been purified. Mijn leven, en dat ik een bad heb genomen en mijn leven is gereinigd. And I am ready to go on the journey of sanctification. En dat ik klaar ben om op de reis te gaan van heiligheid. That's the experience we're talking about. Dat is de ervaring waar wij over hebben. There is no necessary connection between baptism and regeneration. Er is geen nodige connectie tussen dopen en regeneratie. What am I saying? Maar wat ben ik dan aan het zeggen? Simon Magus Simon Magus was baptized without being regenerated. was gedoopt zonder wedergeboren te zijn. That's Acts 8 verse 9 through to 24. Dat is Handelingen 1 vers 8 tot en met 24. When you get home tonight you could read it. Als je thuis vanavond komt kunt u het lezen. This is not negating the importance of baptism. Dit is niet het afdoen van de belangrijkheid van de doop. Is baptism necessary? Is de doop nodig? Yes. Ja, But baptism is not the all and in all. maar de doop is niet alles van alles. There is something more important. Er is iets nog belangrijker. The point, ladies and gentlemen, is De punt, mede-christenen, that people can be dat de mens kan and have been baptized gedoopt worden en is gedoopt without having been regenerated. zonder wedergeboren te zijn. Many people have been baptized physically. Velen zijn fysiek gedoopt. In my ministry, I've baptized hundreds of people. In mijn ministerie heb ik honderden mensen gedoopt. I don't know how many were regenerated, Ik weet niet hoeveel zijn wedergeboren, but God knows. maar God weet dat. I hope they were. Ik hoop dat ze wedergeboren waren. You know, I've been in the baptismal fount, En ik ben in de doopvond geweest. and I've individuals come in the fount. Sorry? I've had persons come in the pool Oh, en ik heb mensen die dan in de doopvond komen with a cigarette in their pocket. met een sigaret in een zak. I've had people come in the pool Ik heb hier mensen gehad die in de doopvond komen with jewelry on, met juwelen nog aan. with their nails painted up and toes painted up. Met hun handnagels en hun voetnagels nog steeds met nagellak. You see, you got to understand that when the Holy Spirit begins the work of cleansing, U moet begrijpen dat wanneer de Heilige Geest begint met het werk van reiniging, He begins with the mind.
dan begint het met de hersenen, de gedachtegang. That's why Paul says in Romans 12, Daarom zegt Paulus in Romeinen 12, be not conformed to this world, wees niet gelijk aan deze wereld, but be transformed maar word veranderd by the renewing of your mind. door het vernieuwen van uw gedachten. And he said it in 2 Corinthians 5:17. And If any man be in Christ, En hij zei het ook in 2 Korintiërs 7 vers 17, he is a new creature. als een mens in Christus een nieuwe All christen things wordt, are passed away. dan zijn alle dingen voorbij gegaan. All things become new. Oh, alles wordt vernieuwd. We are getting it wrong these days. We hebben het fout deze dagen. We want to bring the old dirty lifestyle We willen de hele vuile levenswijze brengen into the new life. in het nieuwe leven. And Jesus says it doesn't work. En Jezus zei, het werkt niet zo. You can't put new wine Je kan geen nieuwe wijn zetten in old bottles. in oude zakken. They don't agree. Het gaat niet samen. There will be disaster. Het zal desastreus uitlopen. Are you following me? Kunt u me nog volgen? As a matter of fact, Het is zelfs zo believers in apostolic times dat de gelovigen in de apostolische tijd were regenerated werden wedergeboren before they were baptized. voordat ze zelf gedoopt werden. What are we talking about here? Waar hebben we het over hier? The church has a duty De kerk heeft een taak to make sure om er zeker van te zijn that before that person goes into the water, dat voordat die persoon in het water gaat, the person gives evidence dat de persoon dan bewijs geeft that they have been regenerated. dat zij wedergeboren zijn. That's the reason why Dat is de reden waarom in my meetings in years gone by, in vele jaren die voorbij zijn when I'm gegaan, running evangelistic meetings als ik evangelische bijeenkomsten hield, and I come upon a situation where two persons are living together, a man and a woman, living a concubinage lifestyle, en dat ik tegenkwam dat een man en een vrouw een concubineleven hadden, I don't say I'm Met going to andere woorden, zijn baptize. getrouwd. I don't say I'm going to baptize maybe the lady and send her back into that lifestyle. ik zeg niet dat ik dan die vrouw zal dopen en haar terugsturen in die levensstijl. And eventually she will work it out. En dat uiteindelijk zij het zal uitwerken. I'm not going to send her back into sin. Ik stuur haar niet terug in zo'n leven. I remember once I had a big meeting Ik weet nog dat ik een grote bijeenkomst had. and this lady wanted to baptize, En deze mevrouw wilde gedoopt worden. but she was living with a man. Maar zij leefde met een man. And how long they were living for a number of years. En hoe lang leefden ze samen? Een aantal jaren. We spoke with the gentleman before. We hebben al met die man van tevoren gesproken. We said, listen, we are willing to come and marry you right there. We hebben gezegd, wij willen naar jullie toe komen en jullie daar en daar gewoon trouwen. And he wasn't in too much agreement. En hij was het niet zo mee eens. So the Sunday morning, Dus die zondagochtend, on the shores of the beach, aan de rand van de strand, the lady presented herself. kwam de mevrouw zich laten zien. She said she wanted to be baptized. Ze zei, ik wil gedoopt worden. So I said to two of the pastors, Dus ik zei tot 2 andere pastoren, take her, neem maar. carry her to that house, Neem maar mee naar die huis. and give that man a last chance, because she said, En geef die man een laatste kans, want zij heeft gezegd if he doesn't make up his mind, she's going to leave him. dat zij hem gaat verlaten als hij zijn gedachten niet verandert. So when the pastors took her, Dus toen de pastoren haar mee hadden genomen, and she told the man, listen, if you don't marry me this morning, I'm going to leave you because I'm going to serve my God. en ze zei tegen haar, als jij mij deze ochtend niet trouwt, ik ga je verlaten, want ik ga mijn God dienen. He said, I love her so much Hij zei, ik hou zoveel van haar, that I'm going to marry her right away. dat ik haar meteen ga trouwen. He married her, Hij heeft haar getrouwd, they brought her back, ze bracht haar terug, and we dumped her in the water. en toen dampte haar in het water. She gave her heart to Jesus. Ze gaf haar hart aan Jezus. Because she had experienced Christ. Want ze heeft Christus ervaren. And one of the mistakes that we are making today En een van de fouten die wij maken vandaag de dag is is that we are allowing people dat we toestaan dat mensen to come into the church in de kerk komen
to be baptized om gedoopt te worden with lifestyle of the world, met het levensstijl van de wereld. lifestyle of the old life. Een levensstijl van het oude leven. We see, especially with the dress reform issue. We zien dat er altijd een issue is met het dresscode. I hear people say Ik hoor mensen zeggen, they must come in, ze moeten binnenkomen. we must allow them to come in, We moeten toestaan dat ze binnenkomen. and they will gradually get it over with. En gaandeweg zullen ze het achter zich laten. Ellen White tells us, Ellen White zegt tegen ons. she says that those lifestyle Ze zegt dat die type levensstijl of the old life van het oude leven is with specific reference to dress reform, met een specifieke noot van de dressreform must never be brought over into the new life. mag nooit overgebracht worden in het nieuwe leven. That's testimony volume 6, she Dat said. is testimony volume 6. zegt It ze. must never be. Het mag nooit gebeuren. But today, Maar vandaag de dag, because we are so crazy with numbers, omdat wij zo gek zijn met nummers, we says, okay, let them come as they are, and they will gradually get over the jewelry problem, the nail. Because when since Adventists wear jewelry and all this type of, I don't know that. en dan zeggen we, laten ze zo komen binnenkomen, ze zullen veranderen en al die nagels en al deze dingen laten ze achter. It Maar is wanneer ze still- dat doen, weet ik niet. It is still a biblical doctrine. Het is nog steeds een Bijbelse doctrine. It is still. Het is nog steeds. It een has Bijbelse. nothing to do whether you and I agree with it. It is Het heeft still a niks- biblical doctrine. Het heeft niks te maken of jij en ik eens zijn daarmee. Het is een Bijbelse doctrine. And if we are truly regenerated, En als wij waarachtig zijn wedergeboren, it will not be a problem zal het niet een probleem zijn for us to put down those things that are worldly and of the old life. om die dingen daar neer te leggen die wereld zijn en het deel vormen van een oud leven. It won't be a problem. Het zal geen probleem zijn. But when we believe that baptism, the act of baptism, takes care of everything, Maar wanneer wij geloven dat de handelingen van de doop alles bedekt, then we make a mistake. dan maken wij daar een fout. It surprises me Het verrast mij that some people say they're Adventist Christians dat sommige mensen zeggen ze zijn Adventistische christenen and who used to drink liquor en die alcohol nuchterden vroeger, before they were baptized. voordat zij gedoopt werden. When they are baptized, En wanneer zij dan gedoopt zijn, they are still drinking a little for the stomach's sake. dan zijn ze nog steeds een beetje aan het drinken voor de maagpijn die ze hebben. It ought not to be. Het hoort niet zo te zijn. Ellen White in the book, Ellen White in het boek The Faith I Live By, Het geloof waar ik van page leef, 143. pagina 143, 143, Commenting on Titus chapter 3 verse 5 states, geeft commentaar op Titus hoofdstuk 3 vers 5. man was brought again into favor with God De mens werd weer in de genade van God gebracht by the washing of regeneration. door de bad van wedergeboorte. The washing was the burial with Christ. Dat bad was het begrafenis met Jezus. In the water, in the likeness of his death, In het water naar de gelijkheid van zijn dood. representing that all who repent Dat vertegenwoordigt allen die zich bekeren of the transgression of the law of God. van het overtreden van de wetten van God. Catch this now. En begrijp het nu. Receive purification. Die ontvangen dan reinigheid. Cleansing, my sister. Dat is reiniging, mijn zuster. Through the work of the Holy Spirit. Naar de werk van de Heilige Geest. Baptism, Ellen White says, De doop, zegt Ellen White, represents true conversion. vertegenwoordigt ware bekering. By the renewing of the Holy Spirit. Door de vernieuwing van de Heilige Geest. That's the experience. Dat is de ervaring. John the Baptist understood the symbolism of baptism, Johannes de Doper begreep de symbool van de doop. that it represents the washing Dat het vertegenwoordigt
het reinigen, het wassen. The purification that the sinner experienced before baptism. De reiniging dat de doopkandidaat ervaart voor de doop. John proclaimed the coming of the Messiah. Johannes was de komst van de Messia aan het And called the uitspreken. people to repentance. En hij riep de mensen om zich te bekeren. As a symbol of cleansing from sin, Als een symbool van de reiniging van zonde. he baptized them in the waters of the Jordan. En hij doopte hen dan in de wateren van de Jordaan. Thus, by a significant object lesson, Dat is een significante levenservaring. by a significant, but he declared that those who claim to be the chosen people En hij vertelde dat zij die zeggen dat zij de gekozen mensen zijn. of God were defiled by sin, En die door zonde zich vervuilen. and that without purification, En dat zonder reinigheid, without purification of heart zonder reinigheid van het hart and life, en het leven, they could have no part in the Messiah's kingdom. zouden zij geen deel kunnen hebben in de Messias zijn koninkrijk. That's Desire for Ages, page 104, paragraph 4. Dat is Wens der Eeuwen 104, paragraaf 4. Zo Is baptism de doop dan in and of itself is vanuit zichzelf of any value? van geen enige waarde. Ellen White tells us. Ellen White zegt. In Desire for Ages again, page 181. In de Wens der Eeuwen, pagina 181. She says, it is the grace of Christ that gives life to the soul. Ze zegt, het is de genade van Christus dat leven geeft aan de ziel. She said, apart from Christ. Ze zegt, apart van Christus. I want you to hear me, my brother and my sister. Ik wil dat u mij goed begrijpt, mijn broeder en zuster. Ik wil She dat u mij said, hoort. apart from Christ, Ze zegt, apart van Christus, like any other service, zoals elk ander dienst, baptism is a worthless form. is de doop een waardeloze vorm. That's what Ellen White says. Dat is wat Ellen White zegt. So without the experience of the Spirit of God working that cleansing in your life and mine, Dus zonder dat de geest van God dat reiniging bewerkt in uw leven en mijn leven. if we are baptized, the physical act, Als wij gedoopt worden, wat de fysieke act is, but not have experienced Fysieke the handeling. washing maar we ervaren niet de reiniging by the Holy Spirit, door de Heilige Geest, our baptism is in vain. dan is onze doop voor niks geweest. And White quotes the verse, he that believeth not the Son shall not see life. En zij citeert de vers, wie niet gelooft in de Zoon zal geen leven zien. She also reveals that to be baptized Zij vertelt ook dat om gedoopt te zijn, does in no way guarantee salvation. dat het op geen enkele wijze garantie is voor redding. We're talking very important matters here. We hebben het over hele belangrijke dingen hier. Because people have spent so much time harping on baptism. Omdat veel mensen Baptized. veel tijd gegeven hebben aan het alleen maar gedoopt Sometimes worden. people are you baptized? En mensen zijn vaak, ben je gedoopt? Yes, Ja, but you're baptized physically. maar je bent fysiek gedoopt. But are you baptized spiritually? Maar ben je geestelijk gedoopt? Have you been regenerated? Bent u wedergeboren? By your fruits we will know. Door uw vrucht zullen we dat weten. Let me read for you another statement from Ellen White. Evangelism, page 319. Evangelisatie, pagina 390. I am going to go over what I said. Ik ga nog een keer over wat ik heb gezegd. Ellen White also reveals Ellen White openbaart ook hier, that to be baptized om hier gedoopt te worden, does in no way guarantee salvation. dat het in geen enkele vorm garantie geeft van redding. Here is a statement. Hier is nog een statement. Salvation is not to be baptized. Redding is niet
gedoopt zijn. Not to have our names upon the church books. Niet het hebben van onze naam in de kerkboeken staan. Not to preach the truth. Niet het preken van de waarheid. But it is a living union with Jesus Christ. Maar het is een levend medeleven met Jezus Christus. To be renewed in heart. Door wedergeboren te worden in het hart. Doing the work of Christ. Door de werk van Christus te doen. In faith. In geloof. And labor of love. En in het werken van liefde. In patience. In geduld. Meekness. In zachtmoedigheid. Dankjewel. And hope. En in hoop. That's what it means to be baptized. Dat is het wat het betekent gedoopt te zijn. So are you baptized? Nou, nog een keer. Bent u dan gedoopt? So it's a weighty question, isn't it? Het is een moeilijke vraag, hè? I must answer that question. Ik moet die vraag beantwoorden. Am I truly baptized? Ben ik waarachtig gedoopt? Can my husband say, kan mijn man het zien? My wife is baptized. Mijn vrouw is gedoopt. Can my wife say, kan mijn vrouw het zien? my husband is baptized? Mijn man is gedoopt. Can my children say, kunnen mijn kinderen dat zien? my parents are baptized? Mijn ouders zijn gedoopt. Can my co-workers say? Kunnen mijn medewerkers dat zien? Oh, that is the problem. Dat is het probleem. Can my co-workers say? Kunnen mijn medewerkers dat ook zeggen van mij? My fellow co-worker is a Christian. Mijn medewerker, mijn collega is een christen. What about my schoolmates? Wat zeggen mijn medescholieren? What about those that I live amongst in my community? Wat zeggen zij waar ik deel van vorm in de gemeenschap? Have they seen the change? Hebben zij de verandering gezien? They knew you before you found Christ. Kenden ze jou voordat je Christus had gevonden? And now you say, en nu zeg jij, you are baptized. Ik ben gedoopt. And you know Jesus. En ik ken Jezus. Have they seen the difference? Hebben zij het verschil kunnen zien? That's the question. Dat is de vraag. I want you to go home and think about it. Ik wil dat u de tijd neemt en als u thuis gaat erover nadenkt. Let us pray. Laten wij bidden. Father, I stretch my hands to thee. Vader, ik steek mijn hand uit naar u. No other help I know. Geen andere hulp ken ik. If thou withdraw thyself from me, als u zichzelf weghaalt van mij, whither shall I go? Waar zal ik naartoe moeten gaan? You have spoken plainly to us this evening. U heeft heel duidelijk met ons gesproken vandaag. We are challenged to examine our own hearts. We worden uitgedaagd om onze eigen harten te onderzoeken. And we ask, Lord, that we will be honest with our own selves. En we vragen, Heer, dat wij eerlijk mogen zijn met onszelf. Because we have a merciful Savior. Want we hebben een genadige redder. Even now you are standing at our door. Zelfs nu staat u daar aan onze deur. Because you know all about us. Want u kent ons helemaal. You know our challenges. U kent onze uitdagingen. You know our struggles. U weet waar wij mee vechten. And you want to save us. En u wilt ons redden. For many of us, Lord, we have been baptized in the water many years ago. Voor velen van ons, Heer, zijn wij jaren geleden gedoopt in het water. But our lives have not reflected. Maar onze leven geven daar geen weerkaats van. The relationship that we need to have with you. De relatie dat wij moeten hebben met u. Forgive us of our foolish ways. Vergeef ons van onze verkeerdheid. Forgive us, O Lord, of misrepresenting you. Vergeef ons, Heer, voor het verkeerd u te vertegenwoordigen. Clear away the rubbish that bar the door of our hearts.
haal weg al die veiligheid dat de deur van onze harten blokkeert. And give us, Lord, the willingness En geef ons de gewilligheid to surrender self, om onszelf over te geven. to experience the washing of regeneration, Om die ervaring door te gaan van het bad van wedergeboorte. and to say, not my will, En om te zeggen, niet mijn wil, but thy will be done. maar uw wil geschieden. This, Lord, is our prayer. Dit, Heere, is ons gebed. And we thank you for hearing our prayer. En wij danken u voor het luisteren naar onze gebed. In Jesus' name. In Jezus' naam.